Goeie. Hier bij Jing Media in Snits, daar zetten ze elke banje de morgen deze pilderdel van die foto van de wetterporten. Daar mag ik mijn kolomke van lezen. Televisie eerst namelijk altijd mooie plakjes van zo'n soort putjes. En podcast is voor mij nog altijd hetzelfde als televisie. En televisie, dat is raar woord, jong. Je interviewen in een uur, maar dan moet er ook altijd wat orenbeelden gemaakt worden. En die moet dan letter in dat interview plakt worden. Want de vragen die zijn altijd te lang en onduidelijk. En de antwoorden daar zijn te volle gauw in. Dat moet er al hier uitsneden worden. Verleden weken vregen Omroep Friesland wat aan wethouder Tjibbe Brinksma van de Achtkarspelen. Die moest liek wel eens eerst op een bankje zitten gaan van de cameraman, want dat was het begin van de reportage. Eerst dacht je, nou wat zit Tjibbe daar mooi. Maar het was stil onzuiver een zielig beeld. En dat was de bedoeling ik. Tjibbe zit namelijk op een nijbankje in Zusterveen. En de bedoeling van dat bankje is, zei hij, dat je daarop zitten gaat als je zwiermoedig binnen. Dan komt er in Samar, in een jonkenje zitten en die zei dan dat je jezelf net te kwad wang had. Dat bankje is dus net bedoeld om het tussen een middenstukje bal op te eten of om de herten in Zusterveen te zien. Want die ben daar tegen sneu erachter een wolvenhekje pleert, maar gaan nog geen oorstrijd om daarom ik op dat zelfmoordbankje zitten te wonen. Ja, het is vanzelf wat grauwelig om smulskoers aan onderwerp te praten. Maar als je dan leest dat de GGD overal in Friesland zulke bankjes deelt zetten wil. Vanzelfs, deze tijd jouwt alle reden tot zwiermoedigers. Prima dat er omdenken voor is. Zwiermoedige lui, die zitten liek wel eens net op bankjes te wachten om een of door een hapsnurker de jonkenkop te zitten, te jeuzelen. Zwiermoedige lui, die zitten heel vaak eenzaam thuis. Daar moeten wij ze vinden en beziek je hadden om aan te spreken. Als Tjibbe daar weer op dat bankje zitten gaat, dan ga ik misschien wel even noffelijk jonken hem zitten. En dan hebben we te gerren even oer dat als je wethouder wordt, je in een pak aan moet. Als moest je alle dagen op een begrafenis.